Ik ben onderweg over het Sint Maartenspad van Parijs naar Groningen via Leeuwarden. Op 25 juli is het festival aan het Wad en Santiago aan het Wad. En daar ontmoet ik allerlei pelgrims die inderdaad Camino van de Lage Landen lopen. Dus via Leeuwarden lopen we inderdaad naar Sint-Jacobi-parochie. Marit, wat heb jij goed voor Lodewijk gezorgd? Ja. En dan heb ik voor jou en je medebewoners een Naflik Reis kaarsje. Ik doe dit omdat ik ben theatermaker. Ik maak reizen en die reizen dienen ter inspiratie voor mijn theatervoorstellingen. Dan zing en vertel ik met filmfragmenten over mijn ervaringen. En dus deze reis experimenteer ik wat het is als je te voet langzaam onderweg gaat. En experimenteer ik ook wat er gebeurt als je deuren klopt en vraagt: mag ik misschien mijn tentje en mijn ezel voor 1 nacht in jouw tuin zetten? En ontmoet ik op die manier mensen, word ik uitgenodigd voor het eten en het drinken. En delen we de verhalen, de tijd en het moment. En dat dient dus ter inspiratie weer voor mij en de voorstelling. Dag allemaal! Doeg! Dank jullie wel hè! Doeg! We leven natuurlijk in een best wel hele snelle tijd, een razend tempo waarin we leven. Ook een redelijke individualistische samenleving. Maar ik ervaar dat als ik met Lodewijk door een stad of dorp trek of door het landschap, dat mensen zwaaien, groeten, of nou op de fiets of lopend of in de auto. En als je aanklopt, dat de deuren letterlijk en figuurlijk open gaan. En dat is echt, er zit heel veel ontroering ook voor mij in om dus even onderdeel te mogen uitmaken, ook van deze Friese huishoudens deze zomer. Kom hallo. Goed zo. Voel ik me ook echt een pelgrim? Ja, eigenlijk wel, maar wel een hele moderne. In die zin dat ik natuurlijk ook loop met niet alleen een persoonlijk doel, maar ook mijn doel voor mijn voorstelling en de mensen. Maar ik ben wel degelijk een pelgrim. En een pelgrim maakt eigenlijk een soort levensreis waar hij zichzelf ook vragen stelt. Dat doe ik ook. Alleen stel ik die vragen aan mezelf en stel ik ook de vragen aan de mensen die ik onderweg ontmoet. Donkey in Spanish? Burro, burro. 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 Burro, sí. En jij woont in Friesland? Ja, ik woon in Leeuwarden. Oh ja, we zijn onderweg naar Leeuwarden. Oké. We lopen van Parijs naar... Lopen van Parijs naar Groningen. Als je dan een slaapplek zoekt, hè, is het dan ook niet extra lastig omdat je een ezel bij je hebt? Eigenlijk niet. Ik denk zelfs dat het een voordeel biedt. Hoi. Kijk, je moet natuurlijk niet in een flat op de 3e verdieping aan willen kloppen. Maar zeker in Friesland, er is heel veel ruimte, prachtige natuur en meer ruimte dan in de stad, in Utrecht, waar ik vandaan kom. En dan is juist de Lodewijk, zoals de ezel heet, een heel mooie manier, een soort magneet om juist contact te maken. Het is hier mooi. Rustiek Fries dorpje.